Ze hebben er oorlier op wachtje matten, de inwoners van Burgum en omjouwing, voordat haar een kringloopwinkel weer iepen koer. Van de moor wie het ze vier en er stieren ik voor een riegen. Ik wie voorheen ik altijd in de orenwinkel en nou dacht ik van ja, wel even zien hoe het er nou uitziet. En ik dacht ik voor mijn werk, dus ik ben styliste en ik hoop hier mooie interieurpareltjes te vinden. De winkel in het centrum van het dorp Wietelietswurden benammen met de oorlmetermaatregel. Dat is nou geen probleem meer. De winkel is door een man verhuizen naar een groter pand buiten het centrum. Dat gaat lang worden. Alleen het resultaat, waar we je brief heen de 12 maanden op een bouwwest binnen, is fantastisch. Een hele grote groep nieuwe vrijwilligers binnen. Die hebben al 30 mensen die voor vrijwilligers doen. En zonder hun hebben we dit nooit opredden gekend. Dus dat is een compliment waard. En een van die vrijwilligers is Minded Cuperus. Ja, ik heb het mist. Ja, ik heb het erg gemist. Ja. Ja. De sfeer, hè? De sfeer van de mensen vind ik mooi. Daarvan geniet ik van. En ik de klanten ben er wies mee dat er weer struntwerk in. Lis even zien, wat heb je in je mandje? Nou, ik ben gewoon even wat aan het shoppen. Je kwam de zomer, jongen. En we hadden wat kort in huis, dus ik wilde een Chris bij mijn huis. Dus ja, ik denk dan is dit wel een leuk alternatief. Puzzels en wat cd's. Ja, En nou nog even sneupen. nou nog even sneupen, ja. Hij het mist? Ja, wel een beetje. Ja, ik ging ook wel eens van mijn werk er even heen. Nou, dat koelt dus net, hè. Ja, ik vind het wel heel leuk dat het nou weer kan, dat het weer hier is.